20 Minuten later. Hey, gaan we het liedje Thomas, zingen? stop maar al, jongen. Jongeman. Wie wil starten? En ken je het verhaal? En ken je het verhaal? Beste mensen, dit is slechts 20 minuten later. Van de 7 enthousiasten. Vertrokken op Balkan. Ze vertrokken naar Balkan. Naar verre India. Naar verre India. En van je heen, ja, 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 ho. Namaste. Hey, ja, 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 ho. Namaste. Is dat goed? Hey, ja, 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 ho. Namaste. Hey, ja, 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 ho. Namaste. En na lange treinreis. En na lange treinreis. Go, Philip, go! Go! Kwamen we naar zich toe. En begonnen daar te werken. En begonnen daar te werken. En iedereen liep toe. En iedereen was moe. En van je heen, ja, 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 ho. Namaste. Hey, ja, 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 Go, Philip, go! Namaste. Hey, ja, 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 ho. Namaste. Hey, ja, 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 ho. Namaste. En daar lagen ze moetie. En daar is er moeilijk. Adoren op papier. Adoren op papier. En ik nam